Goedenavond. Goedenavond, dames en heren. Het is dinsdag 9 uur. We beginnen weer met 12 Lo. 12 Lo is er altijd op dinsdagavond. En 12 Lo neemt ons mee eigenlijk naar het ontstaansgeschiedenis van Ali Bidaso in Grundapo. We zijn nu beland bij deel 5. Deel 4, deel 3, deel 2 en deel 1 hebben we behandeld. De val van Lucifer. We hebben behandeld dat Lucifer de kroon van Anana wilde. We hebben behandeld dat dat ertoe heeft geleid dat onze wereld is geschapen. Wat je eigenlijk in het kort terug kan vinden in het boek Genesis van onze Mimre Buku. We hebben het gehad over de afgrond. Waarom die afgrond er was. Want de afgrond was de reden wat eigenlijk gezorgd heeft voor rebellie van Lucifer. We hebben gehoord dat Lucifer dus vanaf dat moment dat hij zorgde voor rebellie en een keuze maakte om eigenlijk zijn vrije wil te kiezen om te rebelleren, dat zijn naam niet langer Lucifer was, maar Satan. En dat hij 1/3 van de engelen heeft meegenomen. Dit verhaal kan je terugvinden in het boek van Enoch, waarin duidelijk staat dat 1/3 van de hemel, sterren naar de aarde zijn verbannen door aartsengel Michael of Michael. We hebben toen ook behandeld de eerste 2 dagen van de schepping van onze aarde. We hebben behandeld dat het licht in de Most High zei, er zij licht, en dat er licht verscheen in die duistere afgrond, die abyss. We hebben gehad dat het atmosfeer, dat wat wij eigenlijk de wolken, de lucht, de hemel noemen, dat het eigenlijk ontstaan is door de warmte die Anana eigenlijk afgeeft. En dat deze atmosfeer eigenlijk een perfecte mix is van gassen die uiteindelijk essentieel zouden zijn voor het leven. Dat dus binnenkort op aarde zou plaatsvinden. En die atmosfeer die had dan de kleur van indigo. Indigo is dan eigenlijk de kleur van de blauwe kleur van de hemel. 2 dagen hebben we inmiddels behandeld. Mensen die de Bijbel kennen, die weten ook dat 1 dag voor de Most High, voor Anana, eigenlijk gelijk is aan 1000 jaar voor de mens. Dus wanneer de Bijbel het heeft over 6 dagen en een Shabbat, dan hebben we het over keer 1000. Dus 1 jaar is gelijk aan 1000 jaar mensenjaren. 1 jaar voor Anana, voor de Wintis, voor de Kongfos, is gelijk aan 1000 jaar. Dus wanneer zij staan en leven boven en niet binnen de tijd. Nou, dus dat is dan eigenlijk een resume van wat er de afgelopen periode is behandeld. Vandaag gaan we beginnen met de 3e scheppingsdag. Iedere keer is er een nacht en een dag. Het licht dat komt en dat verdrijft als het ware de nacht. De 3e dag, in de 3e dag ging de Most High eigenlijk gewoon door met zijn werk. En hij riep tot aanzicht riep hij eigenlijk de continenten. Want tot op dat moment waren de continenten nog onder de oppervlakte van de wateren, van het water. Dus met opgeheven handen gaf de Most High eigenlijk zijn bevel. En zijn bevel luidde: verzamel de wateren onder de hemel op 1 plaats, zodat het droge land tevoorschijn komt. Toen de Most High dat bevel gaf, gehoorzaamde zowel het water als het land gehoorzaamde eigenlijk aan het bevel. Het kristalheldere water dat trok zich terug. En het droge land dat nam een positie dat eigenlijk hoger was dan het water. Dus uit het water kwam het land omhoog. En de lagere regionen waar het water dus naartoe ging, de valleien, de rivieren, die waren dan lager dan het land. Het water die diende als verfrissing voor schepselen, dorstige schepselen. En dat het water zich terugtrok, want eigenlijk was alles in eerste instantie onder water. Dat het water zich terugtrok,
liet eigenlijk zien dat het water nederig was. En dat het water eigenlijk het bevel van de Most High opvolgde. Want als het water niet had gehoorzaamd, dan was het zo geweest dat de aarde niet tevoorschijn was gekomen. Doordat de wateren zich nederig hebben gedragen, zegt men ook dat de wateren een voorafbeelding zijn van Anana. Een voorafbeelding laat eigenlijk zeggen van Igersi, het soort van in het gedrag. Want Anana is alomtegenwoordig en toch heeft hij nederige tendensen. Anana vindt het niet erg om terug te trekken en om anderen de gelegenheid te geven om hun glorie te kunnen tonen. Ja, dus vandaar dat water eigenlijk vergelijkbaar is in zijn attributen met Anana. Met Atata, de schepper Apapa. Want grootsheid is eigenlijk alleen maar groot als het ook in staat is om de kleinere een gelegenheid te geven om zich ook te kunnen tonen. De strijd, waar we het eigenlijk al die tijd over hebben tussen de theorie van de Most High en de theorie van onze schepper, die was dus neergedaald naar de afgrond. Eigenlijk wat wij dus de aarde noemen. In de leer die er nu is, zijn dus maar Kibrifuru voor Uno, want het is niet Blakabuba en het is niet Twalfulo die de huidige boeken waaruit we studeren schrijft. Maar alles wat wij nu krijgen aan informatie komt van iedereen behalve Twalfulo. Uit de geschriften die zijn overgeleverd blijkt dus dat Amerika, het continent Amaruka, dus Zuid-, Noord- en Midden-Amerika, op dit moment het oudste continent is dat boven water is. Dat eigenlijk tevoorschijn is geroepen eigenlijk vanaf dit moment. Het continent Amerika, dus waar Suriname dan ook onderdeel van is, en de Caribbean, Noord-, Midden, Guatemala, al dat soort landen, dat zijn allemaal gebieden die ouder zijn dan de continenten Europa, Azië en Afrika. Dit allemaal is eigenlijk opgeleverd in recorden die eigenlijk nog te zien zijn voor mensen. Bijvoorbeeld in het boek van James Churchward, Children of Mu, staat dat geschreven. Voordat eigenlijk de bekende wereld zoals wij dat nu kennen en de indeling van de 7 continenten die er zijn, waren er nog andere continenten. Een van die continenten heet Mu of Lemuria, wat in de Stille Oceaan te bevinden was, maar inmiddels als het ware verdronken is. En er was ook nog een ander continent wat bekend staat onder de naam Atlantis. Dit zijn continenten die niet langer zichtbaar zijn, omdat ze zijn verzwolgen door water. Maar er zijn heel veel geschriften overgeleverd op steles en op tabletten van steen, waarin zowel de Maya's, maar ook de mensen uit de Indusvallei, maar ook de Egyptenaren melding maakten van deze continenten en de inwoners van die continenten. Dus niet alles is zoals hoe het nu is. Er zijn beschavingen geweest met hele hoge kennis die op dit moment niet langer er zijn en waar we eigenlijk heel weinig over weten als we zelf geen onderzoek doen. Maar om terug te komen naar het scheppingsverhaal. Het scheppingsverhaal zegt dus dat God dus de continenten tevoorschijn riep uit het water. En dat Amerika het oudste continent op dit moment is, wat dus boven water is. En Mu de oudste. Dus als we het hebben over de moeder van beschavingen, de aardse beschaving, heeft iedereen het over Afrika. Maar in Afrika is dan Egypte het oudste continent. Maar de Egyptenaren zelf geven aan dat hun oudste, de mensen die als eerste
Egyptisch continent of Egypte als land kolonialiseerde, uit Lemuria kwamen. Dus wie is dan eigenlijk de mother of civilization? Is het Afrika of is het dan toch Mu? Wat uiteindelijk Amerika is. Maar het blijkt dus dat Amerika dus een oudere continent is dan de overige continenten. Dus wat weten we eigenlijk? Dat laat ons eigenlijk ook een beetje terugkijken naar ons continent Zuid-Amerika. En wat weten we eigenlijk van de geschiedenis van Amerika? Het heeft een hele oude geschiedenis, maar dat wordt niet behandeld in onze schoolboeken. Het is altijd omhuld en in een soort van mysterie. Al die grote piramides die er in Noord-Afrika zijn. Alles wat tijdens de slavernij heeft plaatsgevonden. Het Mexicaanse Rijk. Wat weten we daarvan? We krijgen heel veel op school aan geschiedenis. Maar als Amerika dan het oudste continent is, waarom leren we alleen maar over de andere continenten en niet over de continenten waar eigenlijk wij en onze voorouders wonen en vandaan komen? Dus ja, dus hier zie je dat Anana water gebruikt en dat water eigenlijk eigenschappen heeft die Gods eigen zijn, namelijk een eigenschap van nederigheid. Je ziet Anana, water was er voor het land. Water heeft als element nederigheid. Uit water manifesteert zich eigenlijk landmassa. Je ziet, wij weten dat water verschillende vormen heeft. De gasvorm is datgene wat uiteindelijk de hemel is gaan worden, de wolken. De vloeibare vorm is de rivier en het water wat we iedere dag consumeren. Zelfs het bloed in ons lichaam heeft die vloeibare vorm. Zuurstof is ook een gasvorm, een vorm van water die we inademen. Dus water heeft verschillende vormen die het aanneemt. Vloeibaar, gas en een vaste vorm. Zelfs ons lichaam is een vaste vorm van water. Waarin de spirit, de jeje als het ware, zijn assi unu, een enveloppe waarin de ziel woont. Dus water is eigenlijk veel meer dan wij eigenlijk weten. Uit wetenschappelijk onderzoek weten we zelf dat water geladen kan worden met woorden. Als je bepaalde woorden uitspreekt, dan kunnen de kristallen die dan de bouwstenen zijn van water, kunnen zowel negatieve als positieve lading nemen. Als je dan het water zou bevriezen en je zou naar de kristallen kijken, dan zie je dat bij positieve woorden de kristallen mooi zijn. En bij negatieve woorden zijn de kristallen onvolmaakt, vervormd, misvormd. En zien ze er echt duister en gebroken eruit. Maar water, bijvoorbeeld in onze Surinaamse cultuur, gebruiken we water ook als een wassie. Als Surinaamse mensen op geestelijk gebied een blokkade hebben, dan gaan wij waterrituelen gebruiken. Dat water neemt de woorden mee. Water maakt los. En water kan blokkades dus losmaken. Suriname is een waterland. Het is een waterland in de Amazone. En de Amazone wordt gezien als de longen, een van de longen van onze aarde. Het geeft zuurstof aan eigenlijk alle levende wezens. Wij geven dan het ander terug wat de planten aan ons geven. Ons lichaam bestaat voor 80% uit water. Water is 80% ook aanwezig op onze planeet. Ons lichaam is eigenlijk een blauwdruk van onze planeet. Een soort van micro- en macro-beheerssysteem wat de Most High voor ons eigenlijk gemaakt heeft. Wij ademen zuurstof in, wat ook een vorm van gas van water is, gaswater. En op spiritueel niveau is water gewoon de drager van onze woorden. Dus water is heel, heel belangrijk. Want water correspondeert met ons lichaam. Het praat met ons lichaam. Je hebt water van buiten en water van binnen. Ons bloed is vloeibaar. De wateren in de planten die we gebruiken om onze wierwater te maken, daar zitten elementen in.
die wij gebruiken. Al zijn de planten en de kruiden en de wiwiris gedroogd, dus als je het in water zet, dan krijgt hij zijn kracht weer. Dus water is iets wat we nog steeds niet weten, hoe diep het gaat met ons. We weten wel dat het op de derde dag, dat het er altijd al was, en dat het op de derde dag aan het land de gelegenheid heeft gegeven om tevoorschijn te komen. We weten bijvoorbeeld ook dat water gebruikt wordt om mensen te dopen. Het is aan ons als mensheid door onze voorouders overgeleverd dat we ons moeten dopen. Mogen mensen volgens het boek van Melchizedek staat aangegeven dat je alleen iemand mag dopen van boven de 8 jaar oud. Omdat hij onder de 8 jaar niet zelf een keuze kan maken en begrijpt wat eigenlijk het belang is van dopen. En het belang zou dan zijn dat het gaat om berouw en vergiffenis vragen voor de rebellie. De eerste zonde wat Lucifer dus eigenlijk begaan heeft. En dat bij het dopen er eigenlijk wijsheid, intelligentie, maar ook reinheid eigenlijk terug ontvangen wordt door de mens. Dus dopen geeft eigenlijk op symbolische wijze aan dat mensen sterven in zijn rebellie en opnieuw geboren worden in een andere jeje, in een andere geest dan de geest waarin ze eigenlijk die rebellie hebben gepleegd. Maar dopen geeft ook aan dat je vanuit een afgrond herrezen wordt. En als ik het heb over dopen, dan heb ik het over helemaal begraven worden in water, om vervolgens weer op te staan als voorbeeld van de opstanding. Dus water verbindt alles. Water verbindt alle werelden met elkaar. Men zegt dat water zelf de 3 werelden, het universum met elkaar verbindt. Want men zegt dat als je de bodem van de zee bereikt, dat die bodemloos is. En dat je in andere werelden terecht zou komen. Dus wateren worden ook gezien als portalen om van de ene naar de andere wereld te kunnen reizen. Zelfs de foetus, wij, naar Abidjan voor bestaan, vinden we onszelf in onze moedersbuik in vruchtwater. En ook dat weten we niet, hoe dat daar komt. En ondanks we als het ware zweven in onze moedersbuik, zijn we toch in verbinding met de navelstreng die ons dan door de lijf van ons moeder voedt voor alle elementen die we eigenlijk uit de aarde halen en die we nodig hebben dat het lijf dus gaat groeien. De dood van de mens wordt er niet gedaan door water. Water is er om de mens te helpen. We hebben nog geen flauw idee wat water is. Maar watra Gandhi en a hoorumoro libisma. En before libisma bende, watra bende. Zo boven, zo beneden. Alas maar ik begin in afvruchtwater voor Emma. Ik moet uit Assyrië voor een pa wat ook vloeibaar is. Dat ik go in Amma. En de rape ik begin rapen in watera. Unu na watera. Teden begin wang elukuko na grond tapu. De shiwa aquarium. In peso so libisma de. En unu libisma te de lukuko na grond. De shi unu lek soort fu chin sneki sa eswing in alle vorm voor watera. Gas, vloeibaar, naar de meer vastere vorm. Dit was dan de derde dag. De dag dat eigenlijk het water dan eigenlijk de gelegenheid heeft gegeven aan de aarde om tevoorschijn te komen. Dus we hebben gezien dat de hemelen ontstaan zijn door de warmte van de Most High. We zien dat water het beginsel is van alles wat ontstaan en tot aanzijn is geroepen. Dat de wateren bestonden en ouder zijn dan wij mensen. En dat spirits leven, wij als spirits leven in een waterwereld. En we zien dat onze aarde geschapen is op de derde dag. Halleluja. Halleluja. Even terzijde. Staat geschreven dat wanneer iemand halleluja zegt, dat het goed is om zelf ook antwoord te geven terug met halleluja. Want iedere keer zei je tak halleluja, dat je big up aan je vanana. En anana taki tak te want sma tak halleluja en je piki baka nanga halleluja. De ananas vindt tak i a bigi fasi.
En voor zo ananatak ina bigi fasi. Dat je tak halleluja baka. Want halleluja betekent gezamenlijk weer op anana. Zodat anana kan de edemang. Dat is wat halleluja eigenlijk inhoudt. Dus te was maar tak halleluja baka. Want anga dat je anana grani. Halleluja. Halleluja, hè? Oké, nou de Most High, we gaan verder, hè? Toen de Most High eigenlijk de continenten tevoorschijn riep op de derde dag, gaf hij de droge grond de naam land. De wateren noemde hij zeeën, oceanen. Met een machtige stem gaf de Most High de volgende bevelen. De Most High zei aan de aarde en hij hij commandeerde de aarde en zei: aarde, breng voort gras en planten en kruiden. En dit alles zal hun eigen zaad opleveren, zodat ze altijd aanwezig zullen zijn en zullen groeien. Dus breng zaadgevende jezelf terug voor. De fruitbomen die zullen hun eigen fruit opleveren naar hun eigen soort. Met zaden erin, zodat ze altijd er zullen zijn. Op de vaste oppervlakte van de aarde begonnen er alle soorten van vegetatie te groeien. Mooie uitgestrekte weiden, graslanden, groene weiden, mooie dichte bossen. En de aarde begon in bloei te raken. Er waren heldere beken, rivieren. Eigenlijk als een soort van schilderij. Het rook allemaal lekker. Veel vruchtbomen, veel bloemen. Er was zoveel verschillende kleur. De aarde zag er prachtig uit. Het was als een plaatje. Dit alles tevoorschijn geroepen door de kracht van de Most High. De aarde was weergaloos, schoon, mooi. Terwijl de Most High dit alles deed, werd hij gadegeslagen door zijn 2/3 getrouwe onderdanen. Die keken met grote bewondering wat hij allemaal uitspookte. Ze keken en ze zagen de grootsheid en de schoonheid van creatie. En in wat de Most High deed, herkenden ze in deze nieuwe plek die de Most High schiep. De tuin van Eden, het Hof van Eden. Waar de Most High normaal, voordat dit alles gebeurde, waar de Most High dus eigenlijk zetelde. Waar hij zijn kampo had. Waar hij zijn troon had. Zijn verblijfplaats. De plaats waarvan hij regeerde. Dus al deze engelen, die zagen dat door de kracht van zijn woord, de Most High eigenlijk zijn troon en zijn zitplaats overgeheveld had naar die nieuwe wereld. Die nieuwe bijzondere wereld. En vanaf dat moment zou dus vanaf daar gerechtigheid over het heelal en het universum worden besproken en uitgesproken. Een nieuwe regering zou van daaruit dus plaatsvinden. De Most High die keek naar dit alles wat hij deed en hij zei: zie, al dat goed is. Alles was mooi en fresh. De atmosfeer was zacht, er was een zachte wind, aroma van fruit en planten. Eigenlijk zoals normaal in de ochtend als je bijvoorbeeld in Para loopt, in Bijloodweg. En of 's morgens, je wakker in Parabusi, in Lukabusi en je ruikt alles. Die natuur die je daar ruikt. Ik ga ervan uit dat het ongeveer wel zo rook. Echt de Amazone. Wat soort idee wat ik erbij heb als ik dan dit ruik. Parabusi. De engelen, de getrouwe engelen, konden beter begrijpen eigenlijk het belang van goddelijk licht. Want door de afwezigheid van de Most High zagen ze dus dat zijn oude verblijfplaats eigenlijk niet meer zo mooi was. Dus ze zagen dat Most High, zijn aanwezigheid zorgde eigenlijk voor licht. Was hij er niet, dan werd alles overschaduwd. Toen kwam er weer een nacht en weer ging het licht weg.
en het werd donker. En de derde dag die was een feit. De derde avond die kwam en de derde ochtend. Bij de vierde ochtend. Bij de vierde dag liet de Most High zijn kracht zien door de aarde licht te geven. Licht dat gevuld was met hitte. Het licht wat de Most High zelf uitstraalt is niet gevuld met hitte, maar is gevuld met warmte, liefdevolle warmte. Maar dit licht wat de Most High op de vierde dag schiep, was een licht wat gevuld was met hitte. En dit licht, deze lichten, was niet maar één, die zouden voor altijd symbolen zijn van de spirituele aanwezigheid, van de eeuwige bron, van licht dat de Most High dus eigenlijk op dat moment gegeven had. Dat licht zou een bron zijn wat leven zou geven aan de planeet wat de Most High op dat moment aan het maken was, onze aarde. Dus de Most High die keek naar de aarde, hij zag dat het donker was. Alleen zijn licht die was er. En hij zegt, laat er licht zijn. In het firmament van de hemelen, zodat zij licht geven aan de aarde, aan de planten en al wat leeft. En laten er satellieten zijn. Het was een grote demonstratie van macht en kracht. Want ik kan me voorstellen dat er heel veel fysieke kracht en spirituele kracht aanwezig is bij het creëren van een zon. We hebben nog op dit moment geen flauw idee hoe groot onze zon is. Maar als je dan een God hebt die zonnen kan creëren, dan kan je je voorstellen hoeveel kracht deze schepper, deze God Anana heeft. Anana schept gewoon een zon. Maar niet alleen een zon. Ook de maan. En het hele zonnestelsel. Dus al die planeten die om de zon hun baan hebben. En volgens mij zijn het er 9. Ik weet het niet meer. Maar volgens mij zijn er 9 planeten die dan eigenlijk om de zon, as van de zon heen draaien. Met de aarde als derde. En dit alles, dit zonnestelsel wat de Most High schiep op de vierde dag, die schiep hij met de gedachte dat er een balans moest zijn in dat hele systeem. De aarde heeft de planeten die om de zon draaien niet gemaakt om ze bewoonbaar te stellen voor schepsels zoals wij op de aarde wonen. Dus alle planeten zijn onbewoonbaar. Ondanks wat NASA zegt en al die mensen die willen gaan naar space willen gaan en allerlei ruimtetrips willen gaan maken om op andere planeten te gaan wonen. Dat zal niet kunnen, want deze planeten zijn niet gemaakt voor ons om op te wonen. Ze zijn er om een balans te geven aan onze aarde volgens de Most High. De planeten zijn er niet voor aardse zielen om te wonen. Ze dienen als lichten in het firmament. Sommigen geven licht en anderen die reflecteren het licht wat de zon geeft. En zelf hebben anderen ook een minder licht, minder krachtig dan het zonnelicht. En er kwam weer een nacht. En bij de vijfde dag, we zijn inmiddels beland bij de vijfde dag, zei Most High Anana tegen de wateren: breng voor overvloedig levende zielen. En op het moment dat de Most High deze woorden had geuit, ontstonden er in het water alleen maar bewegingen, kolkende en golvende bewegingen. En ontelbare soorten van reptielen die bewogen in het water. Dankbaar waren ze, blij, want zij vierden vanaf op dat moment hun bestaan. Het was een oneindige zwerm en een gedartel, van microscopische wezens tot de grootste walvissen die verschenen er. Ze leefden in complete harmonie
En ze reflecteerden de liefde van de Most High die hij had voor de natuur. De Most High die keek eromheen en hij keek naar de hemel en hij keek naar het water en hij keek nog een keer naar de hemel en hij zei van laat er in de lucht vogels vliegen. Vliegvogels. En vlieg in het uitspansel dat de hemel heet. Wees en ben er in je eigen soort. En op zijn commando werden de hemel vol van verschillende kleurrijke vogels. In alle richtingen vlogen ze uit. En ieder vogel had zijn eigen hartelied. En ieder lied was een lied van dankbaarheid voor het leven. En het lied van al die vogels vulde de hemel. En dat lied ging ook nog gemengd met de aroma van de planten. En al de liedjes van al deze vogels, maar ook van de soorten vissen in het water, zorgden ervoor dat onze planeet een levendige planeet werd met heel veel geluid. Die 2/3 wezens, die jejes, die keken wat de Most High deed. Ze waren allemaal verrukt. Want dit hadden ze nooit eerder gezien. En ze keken naar de eeuwige. Want zo noemde zij de Most High ook de eeuwige. En ze zeiden, u bent goed. U bent groots, Most High. U bent groots. En de Most High die keek naar alles wat hij gedaan heeft. En hij zei, wees vruchtbaar. Jullie in de wateren. En jullie in de lucht. Wees vruchtbaar. Vul de wateren en de zeeën. En vul de hemel. Met jullie zelf, met jullie nazaten. En alle winties en alle komfo's, die keken. En er kwam weer een dag, een nacht. En er kwam weer een dag. En de 6e dag, die was geboren. En op de 6e dag werd er een stilte. Want iedereen die vroeg zich af, wat zou er gebeuren op de 6e dag? Wat zou Anana doen? Het was weer een nieuwe dag. Inmiddels waren ze zo verrukt en zo verrast met alles wat er geschapen was, alle verdeling, de hele creatie. De hele planeet was mooi en blauw geworden. Er was alleen maar geluid. En ze hadden geen idee meer wat er eigenlijk op de 6e dag zou kunnen gebeuren. Als het ware kon je eigenlijk zeggen dat al die jees popcorn namen en zaten te wachten van oké, wat gaat er nu op de 6e dag gebeuren? Want ze voelden allemaal aan dat dit een bij het laatste deel van het scheppingsverhaal. Op de 6e dag zijn we beland. Alle jejes, die 2/3 die Anana nog volgden, die vroegen zich af wat er op deze dag, die 6e dag, zou gebeuren. Want dat er iets speciaals stond te gebeuren, dat wisten ze. De Most High, die zat en die keek naar het geheel wat hij geschapen had tot op dat moment. En hij hief zijn handen op. En in een eeuwig gebod, zei de Most High tegen de aarde. Breng voor levende wezens van de aarde naar zijn soort. Vee, kruipende dingen en beesten van de aarde naar zijn soort. En de krachtige stem van de Most High werd gehoord. En plotseling, zoals hij het zegt, gebeurde het. In de bossen, in de velden, overal was het resultaat te zien van zijn scheppende kracht. Dieren van allerlei soorten, grote maten, die ontstonden er. Allemaal gelukkig levend in een paradijs, een paradijselijke aarde. In perfecte vrede, in onderlinge balans met elkaar. De aarde was buitengewoon mooi geworden. Te vergelijken met een prinses. Levende aarde, met levende wezens. De aarde werd eigenlijk gezien als een soort van prinses, een koningin, die wachtte op haar koning, op haar heer, om ontvangen te worden. En al die jezus vroegen zich af, wie zou er zo speciaal zijn? Welk wezen zou deze eer mogen ontvangen om dit sieraad van de wereld tot ontvangst te nemen? Anana, in Suriname zeggen Jaja Fassi. Met majesteit liep hij en hij keek en hij zag al deze heerlijkheden in zijn nieuwe wereld. En hij keek naar zijn hof van Eden die hij daar naartoe had verplaatst. In plaats van zijn goddelijke troon.
En al die engelen, die vergezelden de Most High, liepen met hem mee, eerbiedig, pauserende als hij pauseerde en lopen als hij liep. Ze liepen met hem mee, als een soort van wolk boven de hemel van het paradijs liepen ze en keken ze alles kijken wat hij zou doen. Het hele universum keek met diepe interesse wat zich ontvouwde en de handelingen van de Most High. Want ja, wat hij deed was eigenlijk een reactie op de beschuldigingen van Lucifer en zijn 1/3 die Dibris. En dit moment was zeer beslissend. Want alles wat de Most High nu zou doen, zou erop laten zien, zou ertoe leiden dat hij liet zien dat hij geen tyrannieke of egoïstische regeerder was. Geen egoïstische schepper. En dat hij niet degene was die hoe dan ook op zijn troon in Zion wilde zijn. Satan en zijn volgelingen, Lucifer, die twijfelden er op dat moment eigenlijk niet aan dat zij eigenlijk de heerschappij van de aarde zouden krijgen. Want zij wilden graag het nieuwe koninkrijk hebben en zij wilden heersers worden. Ze dachten dat de Most High hun de nieuwe wereld zou geven en dat ze daar hun theorie van duister en licht zouden uitwerken. En de onderdanen, die 2/3, de trouwen, die hadden zoiets van, nou dat moet niet gebeuren. Zij rebelleerde is niet het woord, maar zij trilde bij het idee dat die mooie wereld aan Satan en zijn 1/3 gevallen engelen zou worden gegeven. Ze vonden het een eng perspectief. Dus wat deden de Most High? Ze keken en ze zagen dat de Most High eigenlijk liep naar de bron van de rivier des levens. De Most High die kwam daar en Anana die buigt zich plechtig en hij pakt het water uit het rivier des levens en hij pakt de natuurlijke elementen van de aarde en hij begint te boetseren en te vormen en te maken. En uit dat alles wat de Most High doet, maakt hij en boetseert hij een speciaal wezen. En terwijl de Most High boetseert, zien ze een lichaam daar tevoorschijn komen. Het lichaam dat ligt. Het lichaam van een mens. Levenloos. Het lichaam van de eerste mens wordt dan geboetseerd door de Most High. De Most High die kijkt naar het lichaam en hij ziet dat het geen leven is. Grauw. Koud. Want er was geen bloed in dat lichaam. Het lichaam was bleek. Koud. De Most High die keek ernaar. En hij ademde zijn eigen adem in. En hij blies het in de neusgaten van het lichaam. En hij blies dus levensadem in het neus van het lichaam. En de mens die werd zo geboren door bloed. Volgende week, dinsdag, gaan we verder met dit mens, Adam. En dan gaan we kijken hoe Adam wakker werd. En hoe hij paste in de schepping die er op dat moment was. Ik ben Makeda, ja. En ik ben er volgende week weer met deel 6 van het scheppingsverhaal van Melchizedek. Tangi, tangi, tangi. En Lobby en Lespikkie. Tot volgende week.